ik de andere toch? Nee, die is weg. Dan gaan we nog eens. Stop. Oh, wacht. Die staat 5, 4, 3, 2, 1. Stop niet weg. Ja, gaan we doen. Met de vierde aanvinding van het afgelopen tv. En de stukkentekstje waarvoor die met het finale. Wat voor ster van de Ingeling onder vaste muzikale begeleiding. Rommel Delano! En het stap van de dubbelijn Steenrijk, dat kent ze allemaal. Maar eerst is er liever muziek. Vooruit met een opgekleed. Mensen gaan wat doen. Wat je daar ook aan zien nog niet en op de helft. De maat van zaken. Dan ben je een eindbaas. Het is de groep die me met waar niet de beste is. Ja, zet er maar in. Dat is aan de kant. Het is een reis. Dat is een liedje. Dat is een liedje. Wat heb ik van knappe jongens hier op de buurt. Geweldig. En die hadden in 2003 in de finale gestaan. Dit is ook nog iets. Je had nog niet met gewonnen, maar het is echt een kraker geworden. Wie vult dat een